Hallo allemaal, super leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op dit kanaal. Vandaag heb ik een hele leuke video voor jullie, namelijk een onderdeel in stage. Binnenkort zal ik ook wel eens iets anders plaatsen, maar dat zien we dan wel. Vergeet zeker niet te abonneren op dit kanaal, want het is helemaal gratis, en deze video alvast een dikke duim omhoog te geven. Voordat we beginnen wil ik even twee kleine dingetjes zeggen. Als eerste, ik zeg niet waar ik mijn onderdelen inkoop, want je kan ze bij mij allemaal overkopen als je wil. En ten tweede, als je iets leuks hebt gezien, DM me dan op Instagram of stuur me even een bericht op Facebook of op TikTok. Hier zal ik mijn naam even in beeld zetten. Ik zal hem ook proberen in de beschrijving te zetten. Maar nu, laten we maar heel snel beginnen. Oké, als eerste zal ik jullie deze stapel met 5 vakkenbakjes laten zien. Daarna zal ik mijn kralen laten zien en andere dingetjes. Dit is het eerste bakje. Ik zal hem eventjes openen. Zoals je ziet, zit hier naamdingetjes voor aan een ketting of een armbandje. En hier zitten oorbelletjes waar ik eigenlijk van af moet. Ik vind ze persoonlijk niet zo heel mooi. Maar dat is hetgeen wat in dit bakje zit. Eigenlijk niet zo heel veel. Hier in dit bakje zit niks. Het is nog een leeg bakje. Misschien ga ik het binnenkort inrichten met nieuwe spulletjes. Dan, dit is mijn parelbakje. Zoals je kan zien zitten er allemaal pareltjes in. Kleine pareltjes, middelmatige pareltjes en grote pareltjes. In het volgende bak zitten mijn staafjes kraaltjes. Dit zijn de enige kleurtjes die ik heb, maar misschien ga ik binnenkort nieuwe kleuren inkopen. Ik ga nog eventjes kijken. Ik vind persoonlijk de roze en het witte de mooiste. Dan, in deze twee bakjes zitten mijn kauwgomschelpjes. Ik zal hem even open doen. Hier zitten normale kauwschelpjes, dus gewoon middel. Hier zitten grote kauwschelpjes en hier zo kleine kauwschelpjes. Dan heb je hier dichte kauwschelpjes en ongebleekte kauwschelpjes. Voor de rest, al deze kauwschelpjes zijn gebleekt buiten deze. Dan hier in dit bakje zitten ook kauwschelpjes en trompetschelpjes. Zoals je ziet, zie je hier bruine trompetschelpjes en hier witte. En hier heb je rode kauwgomschelpjes met een zilveren rand. En dit zijn allemaal speciale kauwgomschelpjes. Zo met prins. Dus hier heb je eentje met prins. Zo, kauwgomschelpjes. Ik vind ze echt heel leuk. Misschien wil ik hier nog binnenkort meer van, maar ja, ik moet eventjes kijken. Zo. Deze vind ik het leukst. En dan heb ik hier een gouden. Is ook wel leuk. In dit bakje zitten mijn confetti spulletjes. Blauwe confetti, grote, kleine confetti, pailletjes, bloemetjes en sterretjes. Dan hier zitten mijn oorbelspulletjes in. Oorbeldopjes, oorbelhaakjes, goud en zilver. Zo, oorbelstekers. Hier kan je een bedel aanhangen. Wacht, ik zal er eentje nemen. Dus dat ziet er zo uit. Er zit zo. Hier zit zo'n gaatje en daar kan je een buigringetje door doen met een bedel. En dan heb ik hier oorbelstekers met oorbelslotjes. Deze gebruik ik persoonlijk niet meer. Vroeger wel, maar nu niet meer. Dan heb ik hier de hoofdkleuren. Dus gewoon wit, zwart, goud en zilver. Ik heb wel nog meer gouden kralen nodig. En ik heb ook gouden kralen besteld, maar zo feller goud. Zo echt goud. Dus zo ziet dat eruit van dichtbij. Dan in dit bakje heb ik gewoon mijn basisonderdelen. In zilver, dus gewoon dingen die ik elke keer gebruik als ik sieraden maak. Dus gewoon sluitingjes, kettelstiften en niet-stiften. Verlengstukjes, buigringetjes, knijpkralen. En hier, kalotjes. Veterklemmen bedoel ik, in plaats van kalotjes. En dat heb ik precies in hetzelfde
heb ik precies hetzelfde in het goud, zoals je kan zien. En dit was alles wat in de 5 vakkenbakjes steekt. Nu ga ik mijn kralenbakken laten zien. Dit zijn mijn 3 kralenbakken. In de bovenste 2 kralenbakken zitten 2 mm kralen. En in de onderste zitten 4 mm kralen. Ik heb ook nog wel andere kraaltjes, maar die laat ik jullie zo meteen zien. Als eerste ga ik jullie deze 3 kralenbakken laten zien. Oké, als eerste ga ik jullie mijn 4 mm kralenbak laten zien. Sorry als ik me soms eventjes verspreek. Ik zal hem eventjes openen voor jullie, zodat jullie hem beter kunnen zien. Dit zijn alle 4 mm kralen die ik heb. Zoals je ziet heb ik er niet ontzettend veel, want ik gebruik het eigenlijk bijna nooit. Maar voor één soort armbandje. En dat is het. Nu ga ik mijn 2 mm kralen laten zien. Ik heb mijn kralen gesorteerd op tinten. In de voorste bak zitten al mijn roze tinten en oranje. En hier in de achterste bak zitten mijn blauwe tinten, paarse en gele. We zullen beginnen met de voorste bak. Dit is mijn kralenbak. Mijn 2 mm kralen zijn bijna allemaal uitverkocht. Ik heb er dus niet meer zo heel veel. Maar als ze allemaal uitverkocht zijn, ga ik dus nieuwe kleurtjes inkopen. En hier zie ik een paar foute kraaltjes in liggen, maar maakt niet zoveel uit. Dus dit zijn mijn 2 mm kraaltjes. Hier is mijn andere 2 mm bak. En ik heb nog niet zo heel veel kleuren van die... Ik heb nog niet zo heel veel blauwe kleurtjes, zoals je kan zien. Ik zal jullie het even beter laten zien. Dit zijn mijn 2 mm tinten van blauw en zo. Dan ga ik jullie nu deze bak laten zien. In deze bak zitten letterkraaltjes en hartjeskralen. Dus hier op dit bovenste rekje zitten al mijn hartjeskralen. Of toch bijna al mijn hartjeskralen. Dus ik heb roze hartjeskralen. Ik wil niet scherp stellen. Dus roze, oranje, geel, groen, blauw, iets donkerblauw, paars. En dan heb ik ook pastelkleuren. Dus zoals je ziet pastel roze, maar op camera lijkt het oranje. Nog een pastelroze, pastel oranje, pastel geel, pastel groen, pastel blauw en pastel paars. Ik zal eventjes dit rekje eraf halen en dan ga ik mijn letterkraaltjes laten zien. Dus dit zijn al mijn letterkraaltjes. Ze zijn allemaal A-kwaliteit. En dan hier zitten mijn hartjeskralen goud. Deze hartjeskralen zijn wel B-kwaliteit, want er zit een randje op. Maar dat vind ik niet zo erg. En hier hebben we nog een eenzaam hartjeskraal. Dit is ook B-kwaliteit. De volgende onderdelen die ik aan jullie ga laten zien zijn mijn buigringetjes, mijn bedelbak en de spulletjes die ik elk gebruik. We zullen beginnen met de buigringetjes. Ik maak momenteel alleen nog maar gouden en zilveren sieraden, maar ik heb ook roze-gouden buigringetjes. Dit is allebei 4 mm. Ik wil zelf ook nog 3 en 2 mm buigringetjes hebben. Dit is 5 mm. Dit is 6 en dit volgens mij ook. En dit zijn 2 mm. Ik wil jullie nu mijn bedelbak laten zien. Het is echt heel groot, zoals je kan zien. Maar deze bak vind ik persoonlijk heel irritant, want er gaan de hele tijd bedels onderuit. Dus niet, het is niet echt een hele kwalitatieve bak. Maar ja, dat hoort nu eenmaal zo, want ik heb een nieuwe bak besteld, maar die is toch niet binnen. Dus nu zitten ze nu eenmaal hierin voorlopig, tot ik mijn nieuwe bak binnenkrijg. Dus dit zijn al mijn bedels die ik op het moment heb. We zullen beginnen met deze bedels. Hier heb ik een planeetbedels, blauw en roze. Dan heb ik hier bladbedels. En hier heb ik kleine hartjesbedels. Dan heb ik hier een leeuw. Leeuw of zo. Of een tijger, ik weet niet. Deze vind ik echt heel schattig. Die heb ik in het goud en in het zilver. Deze was goud en dit is zilver. Die vind ik echt heel schattig. Dat heb ik net ook al gezegd, sorry daarvoor. En dan heb ik hier een schildpadje.
Die vind ik ook heel leuk. En dan heb ik hier allemaal bijtjes. Dit zijn allemaal zelfgemaakte muntjes. Die heb ik zelf gemaakt van een soort van klei. Dan hier heb ik nog zo een leeuwkop of zo. Of een tijgerkop of panterprintkop. Ik weet niet hoe het noemt. Laat het me zeker eventjes weten. Dan heb ik hier sterretjes goud en zilver. Schapenbedels goud, hartjesbedels zilver. Allemaal letterbedels. En hier heb ik zo van deze floesjes. Oh, super leuk. Hier heb ik bliksembedels. Een soort van wulkschelpjes of zo. Ik weet niet hoe het noemt. Infinitybedels. En een hele bedelmix. Dan gaan we nu verder met dit zakje. Het is een soort van toiletzakje. Maar hier bewaar ik dus mijn tangetjes en zo in. Sorry als ik vaak en zo zeg. Maar dat is zo van zo enzovoort. Ja, snap je waarschijnlijk wel. Dan, dit is mijn nylondraad dat ik gebruik. Het is 0,25 mm. Dat vind ik het fijnste werken. En zoals je ziet zit hier nog sieraden rondom. Die moet ik nog eventjes afmaken, maar nu heb ik er even geen tijd voor. Zoals je ziet. Dan heb ik hier drie tangetjes insteken. Die gebruik ik alle drie heel vaak. Dit is hier een knijptang. Dit, zo'n platbektang. En zo een tang. Ja, nog een tang. Dus deze drie tangetjes gebruik ik. Ze werken persoonlijk heel fijn. Dan zit hier nog een schaar in. Dit is heel makkelijk om het nylondraad af te knippen. Er zit ook elastische draad in, maar dit gebruik ik persoonlijk niet. Ik vind dat niet zo heel leuk werken. Dan gaan we verder met dit heel leuke kralenzakpakje. Ik verspreek me soms echt heel vaak, sorry daarvoor. In deze bak zitten allemaal diamantkraaltjes-achtig iets. Ik heb nog heel veel kraaltjes die ik nog moet uitsorteren, dus vandaar ziet hier een beetje leeg uit. Dus er zitten allemaal diamantkraaltjes in. Als ik dit eraf haal, heb ik hier nog meer kraaltjes. Ik heb net nog dit bakje gevonden met minuscule kraaltjes. Dit zijn volgens mij geen 2 mm kralen, maar nog een maat kleiner. Volgens mij 1,9 of zo. Ik weet het niet zeker. En dus hier zitten allemaal kraaltjes in. Ik zal ze even beter laten zien. Als eerste heb ik hier groene kraaltjes. Zilveren kraaltjes. Blauwe kraaltjes. Deze kleur vind ik echt heel leuk. Dan roze paarsige kralen. Mat witte kralen. Zalmroze kralen. Witte kralen, blinkende. Zwarte kralen. En nog een mix die ik moet uitsorteren. Dit zijn de laatste drie bakjes die ik nog heb. En daarna zullen we overgaan naar de inpakspullen. Zoals je ziet zitten er in deze bak belletjes. Dit is heel leuk om kerstsieraden mee te maken, want ze rinkelen ook. In deze bak zitten al mijn katsuki kralen die ik zelf heb gemaakt. Ik zal binnenkort ook gewoon normale katsuki kralen inkopen. Dus die niet zelf gemaakt zijn. En waarschijnlijk plaats ik ook binnenkort een video hoe je zelf katsuki kralen kan maken. Want de meesten weten het misschien nog niet. Dus ik zal hem eventjes open doen. En dit zijn de voorraden die ik momenteel heb. Zoals je ziet, van sommige kleuren heb ik al veel. Daar heb ik al veel van gemaakt. Maar van de andere moet ik er nog meer maken. En hier heb ik andere kleurtjes. En dit zijn glow in the dark katsuki kralen. Dus die geven licht in het donker. Dan gaan we nu over naar de laatste kralenbak. Ik zal hem eventjes beter laten zien aan jullie. Dus het zijn eigenlijk gewoon allemaal kralen en de meeste gebruik ik er niet van. Want ik heb er nog niet zo leuke inspiratie mee. Aan de achterkant zitten hier ook heel leuke kraaltjes. Zoals je kan zien zijn het bijna allemaal ronde kralen.
Voordat ik mijn inpakspullen aan jullie ga laten zien, wil ik jullie even dit nog even laten zien. In het bakje heb ik allemaal kraaltjes die ik niet meer gebruik. In dit bakje zit een 2 mm kralenmix. En ik heb ook ergens een 4 mm kralenmix liggen. Alleen, momenteel zie ik het niet. Maar misschien kom ik het straks nog tegen. Dan, in dit bakje zit al mijn waxkort dat ik momenteel heb. Dus gewoon wit, zwart, roze, blauw en dan turquoise. Dan, in dit bakje zitten mijn washi-tapejes en mijn visitekaartjes. Hier zitten al mijn washi-tapejes die ik gebruik om bestellingen mee in te pakken. Dan heb ik hier oorbelkaartjes. Dit zijn allemaal oorbellenkaartjes. Die heb ik allemaal zelf gemaakt. Hier heb ik visitekaartjes. Groen voor kerst. En gewoon witte, die vind ik heel leuk. En hier zit een QR-code voor op mijn sieradenaccount te geraken. En ik maak eigenlijk alles bijna zelf om spullen mee in te pakken. Dan heb ik hier kettingkaartjes en zo. Hier hang ik armbandjes en andere sieraden aan. Nu zal ik mijn inpakspullen laten zien. Dit zit allemaal in het kastje. Zoals je ziet. En ik zal beginnen met wat er bovenop ligt, want dat kan je nu niet zien. Als eerste heb ik hier hele leuke kaartjes voor kerst. Dus dit krijg je nu vanaf nu in je bestelling als je wat bestelt. Gewoon een leuk kerstkaartje. Dan hierboven liggen nog meer kerstkaarten. Dit kan je ook verwachten in je bestelling. Leuke schablonen. Die heb ik zelf gemaakt voor mijn inpakzakjes. Hier heb ik er nog een. Ik vind gewoon dingen zelf maken heel origineel. En dus daarom koop ik het ook gewoon niet. Dan heb ik hier een bovenste laadje. Ik zal hem hier even zetten. Hier zit allemaal confetti, echt mini confetti in. Hier heb ik organza zakjes. Ze zijn bijna op. Dan heb ik hier hele mini schattige inpakzakjes. Echt heel mini. Ziploc zakjes liggen hier ook allemaal boven. En nog een organza zakje. In het tweede laadje heb ik allemaal zelfgemaakte inpakzakjes. Dus gewoon de kleine. Zo. De kleintjes. En hier heb ik gewoon grote. Dan hier in dit laadje zitten al mijn plastieke zakjes. Dus gewoon de kleine. En ik heb ook grote. En dan hier in het laatste laadje liggen allemaal enveloppen. Gewoon normale enveloppen, lange enveloppen. Zo van die schattige envelopjes met elfjes en zo erop. Zelfgemaakte enveloppen. En zo envelop met kaart. Ik heb ook nog hele leuke sluitstickertjes. Die zal ik jullie zo meteen beter laten zien. En dan heb ik nog een hele grote zak met confetti. Dit zijn alle sluitstickers die in dat bakje steken. Ik heb alle vakjes eruit gehaald zoals je ziet. Buiten dat bovenste vakje, maar daar steekt momenteel niks in. Als eerste heb ik hier stickers met cadeautje voor jou. Dan een hartje sticker. Ik moet er nog meer uitknippen, dus vandaar zijn het er nog niet zo heel veel. Een hartje sticker met tijgerprint er rond. Een handmade with love sticker. Ik zal het zo doen. Dan een sticker met waarop staat een kus door de brievenbus. Deze vind ik echt heel leuk. Dan nog een hartje sticker. En hier heb ik ook nog. Maar dan is dit met roze, heel licht roze. En dat is wit. Dan hier staat op cadeautje voor jou. En dan ga ik nu de sluitstickers van de andere bakjes laten zien. Dit zijn de vakjes van het andere bakje. Ik zal beginnen met het verste en er staat op thank you for your order. Dan op dit vakje staat gewoon thank you, op deze stickje bedoel ik. Hier staat op thank you for your order. Nog eens hetzelfde, maar dan altijd anders.
Hier staat gewoon op thank you met een hartje. Heel schattig. En wat staat hier op? Thank you for supporting my small business. En dat staat hier ook op. Deze vind ik persoonlijk echt mijn favoriet. Want dat is zo lichtroze met gewoon wit. En ik hou van roze. Hier staat op thank you. En hier staat nog eens op thank you for your order. Hier heb ik nog allemaal sluitstickers die nog niet in een bakje ligt. En dit zijn ook hele leuke sluitstickertjes. Deze vind ik echt heel leuk. Dan heb ik hier ook een bakje met alle sluitstickers die ik nog moet knippen. Dus het zijn er ook nog heel veel. Ik had ze laatst geteld en zijn er nog een stuk of 200, iets meer. Dus die moet ik zelf nog uitknippen. Dit is het laatste deel wat ik nog aan jullie wil laten zien. En dan ben ik klaar met mijn stash, met mijn onderdeelstash. Dit zijn allemaal pakketjes, sieradenpakketjes en onderdelenpakketjes bedoel ik. Dus dit zijn, wat ik wil zeggen, dit zijn allemaal onderdelenpakketjes die ik verkoop. Als eerste heb ik hier 80 gram kralen. Het is gewoon een mix met allemaal kraaltjes erin. Dan heb ik hier 45 kralen. Dit is een starterspakket. Wat zit hierin? 15 gram kralen, 5 sluitingjes, 5 kneepkralen, 5 buigringetjes, 1 verlengstukje, 5 kneepkraal voor bergers en nylondraad. Zo ziet dat eruit. Dan hier heb ik 40 gram kralen. Het zijn een beetje verschoven. Het zijn allemaal rode tinten en een beetje rozig. Dan hier heb ik 45 gram kralen, dus 15 gram van elke kleur. Dan heb ik hier ongeveer 160 kralen. Hier heb ik 218 bolletjes kralen. Dan heb ik hier 128 kralen. Het is circa betekent ongeveer. Dus het kan zijn dat het 129 zijn of 127. Dan hier heb ik 75 gram staafjeskralen. Dus van elke kleur 15, als ik me niet vergis. Dan hier heb ik 195 B-kwaliteit letterkralen. Oh. Het zijn alle letters buiten ABC. En dan heb ik hier weer een starterspakket. Maar dat is hetzelfde als dit. Ja, dit hè. Dus dit is alles wat in het mandje zat. Dit was dus mijn onderdelenstash. Ik hoop dat jullie het een hele leuke video vonden. Als je hem leuk vond, vergeet dan zeker niet te abonneren op dit kanaal. En geef deze video nog eens een dikke duim omhoog. En tot de volgende keer. Doei!